Goedemiddag, welkom iedereen voor de persconferentie van of voor de wedstrijd van komende zondag tegen Cercle Brugge. Het is zowaar een tijdje geleden dat we elkaar gezien hebben. We hebben jullie uiteraard gemist. Maar kijk, het is weer zover. Dus jullie vragen kunnen gesteld worden aan onze coach. Goedemiddag, Hein. Goedemiddag. Hoe zit het met Julien de Saar? Die hoopte na deze break terug te komen. Waar staat hij? Hij heeft deze week voor de eerste keer aangesloten bij de groep. Begin van de week met een kleine deeltjes. Na het einde van de week zal wat meer. Dus ja, dat loopt goed. Zit op schema, zou ik zeggen. Hopen dat het goed blijft. Maar nog even voor hij echt in de selectie kan komen? Ja, we gaan zien. Zijn er andere? Lemaitje, waar staat hij? Er zijn er een hele hoop, alleen een hele hoop toch wel. Een enkele die zo twijfelachtig gaan zijn voor zondag. We hebben nog morgen, nog twee dagen, morgen zondag. Dus we moeten zien wie het zal halen, wie het niet zal halen. Er zo'n paar zijn die wel dan niet er gaan bij zijn. Dus het is moeilijk om dat nu te voorspellen. En die namen kan je ook niet zeggen? Nee. Cercle, die hebben van trainer veranderd. Nochtans leek het dat ze nog altijd wel druk zetten zoals vorig seizoen, maar met andere resultaten. Begreep jij dat ze dat deden en dat ze nu... Ik moet dat niet begrijpen. Hè. Ik ben geen bestuurder. Hè. Dus dat is werk voor bestuurders. Trainers doen hun taak, hun job. En het is nooit plezant voor een coach als hij zijn werk niet kan voortdoen. Maar het hoort erbij. Maar zag je het allemaal al meegemaakt? Zag je een ander Cercle dit seizoen? Nee, niet echt. Het enige verschil dat ze misschien minder efficiënt waren dan vorig jaar. Waar ze wel profiteerden van de keren dat ze de tegenstander in de problemen brachten. Dit jaar deden ze dan net iets minder. En dat heeft hen toch wel wat punten gekost. Dus dat zal er wellicht ook mee te maken hebben. Is het een nadeel dan dat zij een coachwissel doen waar een team reageert door? Het is altijd moeilijk om te voorspellen wat er dan gaat gebeuren. Hè. We hebben een vermoeden. We zullen zien zondag of dat ons vermoeden juist is of niet. Dag Hein. Wordt het de komende week heel belangrijk om een reeksje misschien neer te zetten, toch? Als je kijkt ook naar de tegenstanders. Dat is altijd heel belangrijk, los van de tegenstanders. Maar ik heb het... ik herhaal het altijd tegen mijn groep. Als je een reeks wil neerzetten, dan moet je iedereen kloppen. Hè? Dan moet je de ploegen onderaan kloppen, moet je de ploegen in het midden kloppen, maar moet je ook de ploegen bovenaan kloppen, want die komen er ook altijd tussen. Je hebt nooit een reeks met ploegen die allemaal onderaan staan. Dat is altijd een mix. Laat mij toe om te stellen dat een reeks voor mij meer dan drie matchen betekent. Hè. Een keer twee of drie naar elkaar winnen, ja, dat doet iedereen wel een keer. Maar als je spreekt van een reeks, dan mag er wel iets meer zijn. En dan moet je tegen iedereen kunnen winnen. En dat hebben we voorlopig nog niet gekund. Hè. Dus we hebben nog geen reeks neergezet. We hebben hopen al twee matchen naar elkaar gewonnen, denk ik. Als je natuurlijk Europees er zou bijtellen, dan misschien, ik weet het niet, ik heb het nog niet gecheckt, maar ik denk het zelfs ook niet. Dus ja, dat is niet veel, hè. Twee matchen naar elkaar. Dat drukke programma, hoe gaan jullie daar mee om? Passen jullie enkele zaken aan? Of? Zoals wij altijd doen. Hè. We hebben daar ervaring mee. Het is niet de eerste keer dat ons overkomt. Dat is al heel vaak gebeurd. Dus op de normale manier focussen van match naar match, van competitie naar competitie. En proberen iedereen fris te houden, scherp te houden. Hopelijk niet te veel mensen te verliezen. En als het kan, af en toe is iemand laten rusten ook. Maar dat hangt er vanaf van de fitheid van de rest ook. Heb jij Roberto Martinez de voorbije dagen of week gehoord? Nee, waarom? Vanwege je uitspraken over zijn selectiepolitiek? Ik heb geen uitspraken gedaan. Ik heb alleen geantwoord op een vraag van een collega in de Stropcast. Die mens stelde zich een vraag en ik heb daar een antwoord op gegeven. Zo goed en zo kwaad als ik kon. En voor de rest niks. Ik ging er ook nooit over begonnen zijn. Vanuit mijn eigen had er niemand iets over gezegd. Dus, maar hij kwam met een vraag en Tom wist het antwoord niet. Dus dan heb ik maar geantwoord. Maar je hebt het ondertussen wel gezegd natuurlijk. Ik heb geantwoord op die mens zijn vraag. En vind jij dan dat er spelers Ik ga daar niet verder over. Ah. Jullie doen de rest. Jullie hebben al goed hun best gedaan allemaal. Dus ik hoef daar niks meer over te zeggen.
Dus je vindt niet dat er spelers van Gent ook verdienen om in de nationale te zitten? Daar heb ik het zelfs niet over gehad. Nee? Nee. Het ging over een voorselectie. Nee, ja, het ging over het feit dat wat mijn collega stelde, dat hij vond dat er spelers waren die wel opgeroepen werden of wel in de voorselectie zaten en spelers van Gent niet. En daar heb ik hem een antwoord gegeven. Voilà. Geen vragen niet meer. Ja. Oei. In verband met dat drukke programma toch, Hein, als je dan ziet dat er ook nog een bekerwedstrijd bij komt, is het de zwaarste periode die jullie dan toch gaan hebben sinds je hier al... Nee, ik denk het niet. Ik denk dat we hebben periodes gehad waar we 10 matchen speelden in 30 dagen. Dus dat zal nu niet meer zijn. We hebben 13 matchen in iets van 45 of 44 dagen of zo. Dus zeker niet drukker dan wij al gewoon geweest zijn. Het enige verschil is dat je op dit moment meestal iedere maand een interlandbreak hebt. Dus die valt nu een beetje weg. Eerlijk gezegd, het drukste moment dat ik ooit gehad heb, denk ik, was na nieuwjaar. Toen er geen interlandperiode, zelfs geen Europees voetbal was. Toen heb ik het nog meegemaakt dat we daar van halverwege of van 10 januari tot ergens 10 februari moesten 10 matchen spelen. Dus dat heb ik ooit meegemaakt. Maar nu, het is niet drukker. Het duurt misschien net iets langer. Dat is wel een feit dan normaal. Maar voor de rest is het niet, absoluut niet drukker. Kan het voor jullie een voordeel zijn dat andere ploegen nu ook een hogere frequentie gaan krijgen van wedstrijden? Dat zijn daar misschien minder gewend aan? Nee, dat zijn alleen maar de Europese ploegen uiteindelijk. Hè? Want wij spelen in die periode 4 Europese matchen. Dat hebben de anderen niet. Hè. Dat betekent dat de ploegen die niet Europees spelen, daar 4 normale weken hebben. Volledige weken hebben. Dus je kan met niemand. Je kan alleen maar kijken naar de ploegen die Europees spelen. Die zitten super druk, die zitten super vol. En al de rest niet. Dus al diegenen die geen Europees spelen, die moeten niet klagen. Hè. Die hebben echt een vrij normaal programma met eens een midweek competitiematch en één keer een beker midweek match. En voor de rest hebben die normale weken. Dus, maar voor de ploegen die Europees spelen is het zware straffen toebak. Die bekerloting, hoe heb je daar eigenlijk? Hoe sta je daar tegenover naar Dessel? Oh ja, je weet dat je de eerste wedstrijd tegen een ploeg uit 1B of uit amateurreeksen kunt komen. En zelfs nu dat er 18 ploegen zijn, ook tegen een ploeg uit 1A. Dus we zijn heel verheugd dat we die 1A-ploegen hebben gerateerd. Voor de rest, iedere eerste bekermatch is alleen maar te verliezen. Hè. Je speelt tegen ploegen die kleiner zijn dan u, die in een lagere reeks spelen. Dus dat kan je alleen maar verliezen. Als je niet doorgaat, dan is het een schande, zegt men. Maar het is nog lang. Hè. Laten we nog maar eerst een beetje proberen op de andere niveaus wat punten te pakken. Ja, voilà. Dank u. Dank je wel. Tot zondag allemaal. Succes. Dank u wel.